Ik moet nog iets halen. Ik wie eerst van plan om dat online te bestellen. Maar nu we deze video maken zit, denk ik van ho eens even. Dit ken ik wel lokaal. Geweldig. Hartstikke leuk om te naar een nieuwe video van de Frieske Vlogger. En Joert had gewoon een heel mooi thema. Want ja, vooral tijdens de coronacrisis, meestal zie je nooit thuis bestellen. Want ja, de winkels weer natuurlijk tegen tijdens de lockdown. Maar het is dus heel belangrijk om de lokale ondernemer te stipjen, zoals je dat zo mooi zei. En hier hebben we het al. Ik ga namelijk de opdracht krijgen van de meesten van Besto Ektoek. Dan koop je om de hoek om een video over te maken. Geweldig. Zo, ik dacht ik kom even om, want ik heb dadelijk even wat eten. Maar zo. Eten, dit zit er net uit te zien. Die houden we maar weg. En hier maar een kwal. Dit is een plastic poetsjesgoed, Joost. Oh. Dit is namelijk van de man van Sterke Jerke. Die komen hier uit Ljout en die gaan dan maar een vlot of zo het bed erop en dan visken ze de plastic soep op. Nou, dat vind ik mooi. Die steunen we dus echt. Die steunen ik en elke t-shirt gaat er ook 3 of 4 euro. Ik weet even net meer precies hoeveel het weer. Dan gaat die naar die man daar. Ja. Geweldig.